Superleuk dat je kijkt naar onze speciale React to All-Stars serie. In deze serie reageren oude spuiten en slikken presentatoren op hun items van vroeger. In deze aflevering kijkt Nelly Banner haar allereerste spuiten en slikken item terug. Ze was hier nog een groentje in drugs en gebruikte voor de allereerste keer ketamine. Och ja, ik zie het al. Ja, dit is mijn allereerste aflevering. Ketamine gebruiken. Nou, echt. Ik heb zoveel moeten snuiven om... Ik ga kijken. Als ik op een feestje ben, kijk ik er niet meer vreemd van op dat mensen drinken, snuiven of soms een pilletje gebruiken. Maar als ik dan na een feestje op een after terechtkom, ja, dan valt het me wel op dat tegenwoordig vaak de ketamine op tafel gegooid wordt. Ik heb het zelf nog nooit gebruikt, maar ik ben wel benieuwd wat het met me doet. Ik heb hier een zakje ketamine. Wat is het precies? Ketamine is een middel wat ook wel gebruikt wordt om mensen te verdoven. Maar het is een dissociatief middel. Dat betekent dat als je er genoeg van neemt, het een scheiding veroorzaakt tussen lichaam en geest. Dus je kan een beetje het gevoel krijgen dat je uit je lichaam treedt. Staat het ook op de opiumlijst? Het staat op de lijst voor de geneesmiddelen, de wet op de geneesmiddelen. Het staat niet op de opiumlijst. Maar gewoon het meenemen of het zelf in bezit hebben, dat is niet de bedoeling. Oké. Nou ja, wij hebben het wel. Ik zou heel graag weten... Ja, willen weten of dit, ketamine is. Ketamine is. Bij ketamine is het zo dat we een sneltest kunnen doen, maar dat die niet kleurt in de sneltest. En dat het dus ook niet zoveel zegt, want het is een wit poeder. Niet zoals bij ecstasy een tablet die je echt kan beschrijven. Dus ja. We moeten het opsturen naar het laboratorium om een uitslag te krijgen. Oh ja, dit weet ik nog wel. Toen ging ik het laten testen. En toen had de regisseur had gezegd van... je moet even proberen om aan iemand van Jelinek, diegene die je hebt, om te vragen of diegene ook wel eens dit heeft gebruikt. Dus ik had de hele tijd in mijn hoofd, kut. Ik moet zo meteen aan die vrouw gaan vragen die mij hier vet netjes advies aan het geven is. Moet ik zo meteen gaan vragen van, gebruik jij wel eens drugs? Dat vond ik een vet asociale vraag. Maar ze gaf ook geen antwoord, dus het was echt mission failed. We zien inderdaad dat ongeveer 60% van de ketamine samples ook werkelijk ketamine is. Maar dat in 40% van de gevallen er iets anders in zit. En zoals wat? Bijvoorbeeld de stof methoxetamine. En dat is een stof die eigenlijk heel erg op ketamine lijkt. Dat ook een beetje het vergelijkbaar effect heeft, maar veel potenter is. Dus je moet er een veel lagere dosering van nemen. Ja, de ketamine die was via de productie geregeld. En wij mogen nooit weten waar het dan precies vandaan komt. En toen dacht ik wel, dat ze vertelde wat het ook allemaal had kunnen zijn. Was best wel gevaarlijk. Dus als je dat niet weet en je hebt die methoxetamine en je neemt de gewone dosis die je normaal gesproken als van ketamine zou nemen, dan kan het bijvoorbeeld betekenen dat je opeens in een K-hole belandt. En als je dat natuurlijk niet wil, kan dat heel onprettig zijn. Iedereen had het de hele tijd over die K-hole en ik moest het nog gaan gebruiken. Dus ik zei, neem niet te veel, anders kom je in een K-hole. Er zit 80% ketamine in en voor de rest zit er geen andere stof in. Dus wat dat betreft zit er geen vervuiling in de ketamine en het is ook echt ketamine. Ik vind het wel rete spannend, maar ik ben op alles voorbereid. Dus laten we het maar gaan doen. Ik heb geen enkel moment gedacht, ik ga het niet doen. Ik heb wel gedacht, ik ben echt een mafkees, jongen, dat ik dit ga doen. Na een festival of een wilde nacht komen mensen wel eens op een after terecht. Ik ook. En meestal hebben ze dan wel wat gedronken of al wat gebruikt. Maar ik wil het effect van pure ketamine proberen. Dus ik heb niks gedronken en niks gebruikt. Maar voordat ik het ga proberen, laat ik me eerst even checken door de EHBO'er. Hey, ga zitten. Ja, hier is echt mijn liefde voor Mark de RBO ontstaan. Dat was echt mijn veilige rots in de branding. En niet alleen omdat ik het spul vet eng vond. Want überhaupt een item maken ook al vet eng. Nerd die ik ben. Ik vind het wel pittig. Voornamelijk omdat die doseringen zo lastig zijn. Als ik het nou heel vervelend vind en ik wil dat het stopt. Is daar iets aan te doen? Nee, op zich is daar weinig aan te doen. Want het zit al in het bloed. Kijk ook echt. Vet bang, zo'n angstige puppy. Zoek iemand op die vertrouwd is. Die moet zorgen dat jij kalm wordt en rustig wordt eigenlijk. En het is eigenlijk uitzitten. Hey, dus je check gehad. Alles is in orde. De keten is getest. Zijn leuke mensen, fijne omgeving. Ik ben klaar om te gebruiken. Recreatieve dosis ligt wel rond de 15, 20 milligram. Ik heb 4 prachtige lijntjes neergelegd. Je moet echt goed opletten, want je ziet gewoon, het zijn hele kleine lijntjes, dus je neemt al snel gewoon te veel. Ja, vet. Zit erin. Ik heb zelf wel bedacht dat ik dit wilde doen of zo.
vond het ook, ik weet niet, het was mijn eerste item. Weet je? Dus ik dacht gewoon, ja, ik wil, ja. Ik heb, al die jaren heb ik zelf Spuiten Slikken zelf gekeken en opeens zat ik zelf in dat item. Dat was vet cool. Alleen dan opeens besef je wel dat het is niet alleen heel vet cool, maar je moet ook echt die drugs gebruiken. En daar denk je toch even minder over na. In principe voel ik me nog best oké. Niet heel gek nog. Echt wel een beetje zware benen. Ja. En ik ben gewoon wat, ja, ik weet niet, een beetje onhandig aan het worden of zo. Ik weet dat ik mijn handen nu beweeg, maar het lijkt net of mijn handen niet zijn. Zo raar. Ik heb wel zin om te dansen. Ja, ik heb wel zin om te bewegen, maar bewegen voelt gewoon heel lekker. Dit is heel grappig om te doen. Ik weet niet waarom. Omdat het net lijkt alsof mijn armen niet zijn. Ja, weet je wat het op een gegeven moment ook was? Zat ik om me heen te kijken. En dan weet je, het is een beetje vaag, alsof je zo verdronken bent. En toen zag ik daar in stond een jongen en stond in de hoek. En die had een hele grote fluffy muts op. En die was er aan het dansen. Toen keek ik daar. En toen stond er een meisje en die stond alleen maar in de string te dansen. En toen bukte ze weer. Er gebeurde echt veel te veel die dag. En het gekke was, toen werkte het uit. En toen was het helemaal weer normaal. Toen ging ik naar huis. Toen ben ik naar huis gegaan. Toen was het helemaal, oh jongens, het niet werken. Ja, leuk. Raar, man. Het is best heftig, dit. Al het geluid komt heel zo. De hele mond is gevoelloos. Alles gaat een beetje in zo'n motion. Ja hoor. Voor dit item vond ik het wel echt heel leuk om te doen, omdat ik het ook nog nooit gebruikt had. Dus het was een soort van alles super spannend en nieuw. Maar ook wat ik achteraf zeg. Ja, het was niet echt iets voor mij. Het is gewoon, ja, te veel de controle te verliezen. En dat vind ik persoonlijk niet prettig. Ja, alles gaat door elkaar heen. En inderdaad, ik voel alsof ik een soort van zweef. Alsof ik hier zweef in de ruimte. En ik denk als ik nog meer zou nemen, dat je inderdaad gewoon, ja, dat dan je lichaam en geest inderdaad helemaal van elkaar verwijderd is. Maar dat zou ik niet willen. Ik vind dit echt al zo heftig. Jezus. Dit was echt best wel een overweldigende ervaring. Omdat ik het gewoon niet zo goed kon plaatsen. Omdat mijn lichaam deed totaal iets anders dan mijn geest. Ja. Ja, dat is wel iets wat ik wel inderdaad geleerd heb. Dat ik dacht dat je bij alle drugs altijd de controle moet kwijt zijn. Of kwijt bent. Maar dat is dus helemaal niet zo. En degene waarbij je de controle verliest, nee man, dat vind ik gewoon niet zo lekker. Dat had ik met deze eigenlijk ook. Oh, grappig wat hier allemaal gebeurde. Dat was één grote chaos. Echt leuk.